In juli 1837 was Chopin in Londen. Hij was door de Parijse pianobouwer Camille Pleyel gevraagd met hem naar die stad te gaan, om daar de pianofabriek van John Broadwood te bezoeken. Chopin wilde onder geen beding dat Pleyel hem introduceerde onder zijn eigen naam. Hij was namelijk bang dat hem dan meteen zou worden gevraagd als pianist op te treden. Ze bezochten de stad en ook kastelen in de omgeving. Weer terug in Parijs ontmoette Chopin een vereerster van hem, de schrijfster George Sand. Zij heette eigenlijk Aurore Dupin en was bekend door haar vooruitstrevende ideeën. Ze sympathiseerde met de socialistische beweging en was voor gelijke rechten voor vrouwen. Ze was gecharmeerd van Chopin, maar hij ging vooralsnog niet in op haar toenaderingspogingen. George Sand was gescheiden van haar man Casimir Dudevant en had op dat moment een relatie met de toneelschrijver Félicien Malfille. Sand had trouwens ook nog een vrouwelijke bewonderaarster, namelijk de actrice Marie Dorval, en in Parijs ging het gerucht dat de twee een intieme relatie hadden. Volgens Marie Dagout wisselde George Sand vaker van minnaars dan van kleding. Sand had twee kinderen, Maurice en Solange, die toen respectievelijk 14 en 9 jaar oud waren. Georges wist de schilder Eugène Delacroix over te halen een bemiddelende rol te spelen, door een afspraak te maken om haar samen met Chopin te schilderen. Het schilderij werd gemaakt in de zomer van 1838. Chopin had last van een telkens terugkerende hoest en zijn arts adviseerde hem een reis naar het zuiden te maken. In het najaar van 1838 reisden Chopin en Sand naar het Spaanse eiland Mallorca. Ze reisden gescheiden, Georges vanuit haar landhuis in Nohant met haar kinderen Maurice en Solange en Chopin vanuit Parijs. Hij deed er per postkoets 4 dagen en 4 nachten over om Perpignan te bereiken, waar Georges al eerder met de kinderen en een huishoudster was aangekomen. Met zijn vijven voeren ze van Port-Vendres naar Barcelona, waar ze 5 dagen bleven. Vanuit Barcelona voeren ze per vrachtboot over naar Palma de Mallorca.
Het onderkomen in Palma bleek smerig en lawaaiig te zijn, zodat het gezelschap zich na een week vestigde in de Villa Saint-Vincent, enkele kilometers van Palma verwijderd. Het Huis van de Wind, zoals het werd genoemd, deed zijn naam eer aan, want het tochtte door vele kieren en naden. Daarom bleven de reizigers ook hier niet lang en verkasten ze naar een voormalig klooster in Valdemossa. In dat klooster huurden ze een aantal kamers. Intussen was Chopin ziek geworden. Hij hoestte en had koorts. Maar hij werkte wel aan zijn preludes, hoewel de piano die Pleyel vanuit Frankrijk zou laten overkomen nog niet was gearriveerd. Een van de preludes, opus 28 nummer 15, wordt wel de regendruppelprelude genoemd. Het stuk is bekend om zijn telkens terugkerende noot as, die maar liefst 567 keer voorkomt in het stuk, en die voor veel luisteraars klinkt als regendruppels die tikken op het dak. De kinderen kregen 7 uur per dag onderwijs van Georges. Daarna werkten ze de halve nacht aan een roman. De dorpsbewoners moesten niks van de reizigers hebben. Ze keurden het af dat Georges een mannennaam had en boeken schreef. Ze vonden het vreemd dat deze vrouw een broek droeg en ze noemde haar de heks. De kinderen werden met stenen bekogeld en Chopin, die veel moest hoesten, werd gemeden als de pest. Het gerucht ging dat hij leed aan TBC. In januari kwam eindelijk de piano aan en daarna speelde Chopin zijn 24 preludes door op het instrument. Hij componeerde ook nog andere stukken. Vanwege de onprettige sfeer op het eiland en het slechte weer besloten de reizigers het eiland te verlaten. De piano, die nog maar zo'n 3 weken eerder was aangekomen, werd verkocht. En op 13 februari gingen ze aan boord van een vrachtschip dat hen naar Barcelona zou brengen. Daar bleven ze een week en daarna voerden ze over naar Marseille. In Marseille liet Chopin zich onderzoeken door een arts. Deze kon geen TBC vaststellen. Maar hij raadde Chopin aan in het warme zuiden van Frankrijk te blijven. Dat deden ze
en op 24 april 1839 speelde Chopin op het orgel van de kerk Notre-Dame du Mont in Marseille. Daar vond een dodenmis plaats voor de tenor Adolphe Nourrit, die, naar men zei, in Napels een eind aan zijn leven had gemaakt. Op 3 mei voerden ze naar Genua, waar ze een aantal dagen bleven. Vervolgens voeren ze terug naar Marseille, waar ze nog enkele weken bleven. Daarna vertrokken ze naar het landhuis van Georges in Nohant. Daar werd de zomer doorgebracht. In de landelijke sfeer van het buitenleven kwam Chopin tot rust en werkte hij aan nieuwe composities. Chopin speelde piano en componeerde. Voor Georges was het als 2 jaar daarvoor, toen Franz Liszt er op de piano speelde en de muziek door de openstaande ramen buiten te horen was. Nu hoorden ze Chopin aan de piano, terwijl zij aan het tuinieren was. Georges beschikte over meer dan 10 mensen aan huispersoneel. Deze mensen kwamen uit de nabije omgeving en werden door Georges als gelijkwaardigen behandeld. Ze kregen hetzelfde eten als de familie en de gasten en speelden af en toe mee in toneelstukjes die werden opgevoerd in het huistheater. In tegenstelling tot Georges hield Frédéric afstand tot het personeel. De oudere halfbroer van Georges, Hippolyte Chatiron, kwam vaak met zijn dochter Léontine in Nohant op bezoek. Hij woonde in de buurt op slot Montgivray, gelegen tussen Nohant en La Châtre. Chopin kon goed met hem opschieten en bezocht hem ook op Montgivray. Chopin ging geregeld wandelen met Maurice, die vlinders ving, stenen verzamelde en bloemen plukte om te drogen. Verder gaf hij pianoles aan Solange. Thank you.
In oktober 1839 gingen Georges en Frédéric naar Parijs, waar hij met pianolessen weer geld kon gaan verdienen. Chopins huis in Parijs was netjes volgens zijn wensen ingericht door Julian Fontana. Deze was een studiegenoot van Chopin uit Warschau. Hij had ook piano en compositie gestudeerd en wilde daarmee in zijn levensonderhoud voorzien. Chopin kon deuren voor hem openen in Parijs, maar vooralsnog gebruikte hij hem als klusjesman en secretaris. Chopin trad af en toe op samen met Ignaz Moscheles, waarbij ze vierhandig piano speelden. Er was wel een duidelijk verschil in hun spel. De stevig gebouwde 40er Moscheles speelde krachtig en energiek, terwijl de tengere, 29 jaar oude Chopin weemoedig en gevoelig speelde. Maar hun concerten werden goed bezocht en na enige tijd werden beide pianisten uitgenodigd bij koning Louis-Philippe in slot Saint-Cloud om daar op te treden. Op 28 april 1840 vond de première plaats van Sands toneelstuk Cosima in het Théâtre Français. Chopin woonde samen met Sand deze première bij. Ook Franz Liszt en Marie Dagout waren aanwezig. Georges had hen uitgenodigd in haar loge in het theater. Ter ere van hun jongste dochter had Georges de titelheldin Cosima genoemd. Het toneelstuk werd echter geen succes. Na slechts 7 voorstellingen werd het van het repertoire genomen. Franz Liszt gaf regelmatig benefietconcerten, zoals in Wenen ten bate van de slachtoffers van overstromingen in Hongarije. Op 25 april 1841 gaf Liszt een liefdadigheidsconcert in Parijs, nu ten bate van het Beethovenmonument dat zou worden gebouwd in Bonn. Hij speelde onder andere het 5e pianoconcert van Beethoven in de Salle du Conservatoire met als dirigent Hector Berlioz. Georges Sand en Frédéric Chopin bevonden zich onder de toehoorders, evenals Richard Wagner, die verslag zou doen van het concert voor de Dresdener Abendzeitung. Een dag later, op 26 april, gaf Chopin een concert. De toeloop was groot. Er waren veel vertegenwoordigers van de hogere kringen. En het enthousiasme van het publiek was ook groot. Een aantal van de gespeelde stukken moest worden herhaald. De zomer van 1841 brachten Chopin en Sand door in Nohant. Chopin las wel de krant, maar geen boeken. En dus ook niet de boeken van Georges Sand.
maar hij liet zich wel door Georges voorlezen uit haar boeken. Chopin gaf af en toe concerten in de Salon Pleyel voor een uitgelezen publiek. Daaraan werkte onder andere mee de zangeres Pauline Viardot en de cellist Auguste Franjon. Frédérique's vriend en voormalige huisgenoot Jan Matuszynski werd ziek. En Georges en Frédérique zaten aan zijn ziekbed toen hij op 20 april 1842 op 33-jarige leeftijd overleed aan TBC. Chopin ervoer het overlijden van Matuszynski alsof het zijn eigen dood was. Hij sliep er slecht van en kreeg last van nachtmerries. En Georges moest hem bijstaan om de spoken te verjagen die hem 's nachts achtervolgden. Voor Chopin was het een verademing toen ze die zomer weer naar Nohant vertrokken. Georges had Eugène Delacroix naar Nohant uitgenodigd, met wie Chopin heel goed kon opschieten. Chopin en Delacroix voerden lange gesprekken. Chopin kreeg steeds meer leerlingen. Daarnaast werd er door hem volop gecomponeerd. Overigens waren de dagindeling van hem en die van Sand volkomen tegengesteld. Zij kwam pas goed op dreef vanaf 4 uur 's middags, terwijl de ochtendmens Chopin op dat tijdstip zijn lessen beëindigde. Voor Chopin moet het pijnlijk zijn geweest te merken hoe gemakkelijk Franz Liszt zijn geld als pianovirtuoos verdiende. Zijn concertreizen door Europa brachten hem roem, hij had veel bewonderaars, vooral vrouwen, en hij ontving bergen post van vereerders. Chopin verdiende zijn geld vooral met lesgeven. Hij gaf slechts sporadisch concerten. Liszt bezocht op de terugweg vanuit Sint-Petersburg, waar hij concerten had gegeven, Warschau. En hij gaf ook daar een concert. Hij ontmoette er Chopins ouders Nicolas en Justina. Frédérique was geen enkele keer naar huis gereisd om zijn ouders te bezoeken. Hoewel hij wist dat zijn vader te kampen had met hart- en longproblemen. In mei 1844 ontving Chopin het bericht dat zijn vader was overleden. Het bericht bereikte hem pas 3 weken na zijn vaders dood. Georges Sand schreef daarop een liefdevolle brief aan Frédérique's moeder. Ze schreef niet als levensgezellin, als geliefde van Chopin, maar als moederlijke vriendin. Het was als het ware een brief van de ene moeder aan de andere. In de zomer van 1844 kwamen Chopins zuster Ludwika en haar man naar Frankrijk. En zij brachten ook een bezoek aan Nohant. Daar logeerden ze 3 weken. Ze gingen samen met Frédérique naar Parijs.
Sand en Chopin waren moeder en kind, zo ging het verhaal in Parijs. En Georges bevestigde deze geruchten in haar roman Lucrezia Floriani, waarin een 30 jaar oude actrice met 4 kinderen van 3 verschillende vaders verliefd wordt op de 24 jaar oude prins Karel. Deze laatste is onmiskenbaar Chopin. Chopin herkende zichzelf niet in prins Karel, maar anderen, onder wie Heinrich Heine, Eugène Delacroix en Franz Liszt, herkenden wel degelijk Chopin in prins Karel en Georges Sand in Lucrezia Floriani. Op 19 mei 1847 trouwde Solange met de beeldhouwer Auguste Clésangier. Deze werd door sommigen als grof en ongemanierd beschreven. Georges vond dat Auguste boven zijn stand leefde. Clésangier bleek veel geld voor Solange en zichzelf uit te geven, aan kleding, sieraden en een rijtuig. En hij raakte in de schulden. Voor Georges kwam de ontgoocheling toen hij haar vroeg een hypotheek op het huis in Wuhan te nemen om deze schulden te kunnen afbetalen. Sand was verbijsterd. Het leidde tot ruzie. Er ontstond zelfs een handgemeen tussen Maurice en Clésangier. Georges gebood het paar om Nohan te verlaten. Ze wilden dat ze nooit meer haar huis zouden betreden. Solange en Auguste vertrokken naar Parijs. Daar was ook Chopin, die de enerverende gebeurtenissen in Nohan niet had meegemaakt. Solange vertelde hem haar versie van wat er was voorgevallen. Chopin schreef een brief aan Georges waarin hij het voor Solange opnam en dit viel verkeerd bij Georges. De relatie tussen haar en Chopin bekoelde. In november 1847 bereikte Chopin het bericht dat Felix Mendelssohn op 38-jarige leeftijd was overleden. Eind dat jaar zat Chopin alleen in zijn Parijse woning, terwijl Georges met gasten kerstmis vierde in Nohan. Het was duidelijk dat hun 9 jaar durende relatie ten einde was. In het nieuwe jaar 1848 gaf Chopin voor het eerst in 6 jaar weer een concert, en wel op 16 februari in de Salle Pleyel. De entreekaarten moesten lang van tevoren worden gereserveerd en het concert werd een triomf. Maar de sfeer in Parijs was grimmig. Tegenstanders van de conservatieve regering gingen de straat op en koning Louis-Philippe ontsloeg premier François Guizot in de hoop de opstandelingen gunstig te stemmen. Maar de onlusten hielden aan en Louis-Philippe zag zich genoodzaakt troonsafstand te doen. De voorlopige regering onder Alphonse de Lamartine riep meteen de Tweede Republiek uit. De onrust in het land maakte dat mensen uit de hogere kringen de stad verlieten en naar het platteland vertrokken of naar het buitenland uitweken. Chopin zag zich beroofd van zijn concertpubliek en van zijn leerlingen. Hij besloot zelf ook te vertrekken en wel naar Engeland. Hij was daartoe uitgenodigd door de 43 jaar oude Jane Stirling. Zij was een bewonderaarster van Chopin. Ze woonde in Schotland en ze was regelmatig naar Parijs gekomen met haar 13 jaar oudere zuster Catherine. Daar had ze pianolessen van Chopin gekregen. De beide zusters zorgden voor een woning in Londen voor Chopin en zij hadden grote plannen voor Chopin in Engeland en Schotland.
Chopin woonde in Londen een optreden bij van de Zweedse zangeres Jenny Lind. Een week later dineerde Chopin met haar. In Londen was ook Pauline Viardot. Zij zong onder andere Chopins mazurka's die zij bewerkt had voor zangstem en piano. Zelf trad Chopin op 15 mei in Stafford House bij Harriet, hertogin van Sutherland, en haar man George. Koningin Victoria en haar man Prins Albert waren ook aanwezig. Verdere optredens van Chopin werden georganiseerd door Jane Stirling en haar zus Catherine. De zussen drongen er bij Chopin op aan hun familie in Schotland te bezoeken. En zo reisde Chopin op 5 augustus met de trein naar Edinburgh. Op 6 augustus kwam hij daar aan. 407 mijl in 12 uur, zo stelde Chopin vast. Chopin logeerde onder andere in Calder House, niet ver van Edinburgh, dat eigendom was van de zwager van Jane Stirling. Hier kon hij enigszins tot rust komen van de inspanningen en belevenissen die hij in Londen had meegemaakt en weg zijn van de talloze bekenden naar wie de beide zussen hem hadden meegesleept. Thank you.
Jane wekte de indruk dat ze een tweede George Sand wilde worden. Er ontstonden zelfs geruchten over een huwelijk met Chopin. Maar deze kampte met zijn gezondheid en schreef aan een vriend dat hij dichter bij het graf was dan bij het huwelijksbed. Na 3 weken was de rustpauze voor Chopin voorbij. De beide zusters organiseerden diverse concerten voor hem, waarvan 1 helemaal in Manchester, waarvoor Chopin weer een lange treinreis moest maken. En er volgden nog meer concerten. 1 in Glasgow en 1 in Edinburgh. Chopin sprak geen Engels en hoewel mensen uit de hogere kringen wel Frans konden spreken, vonden de meeste gesprekken in het Engels plaats. Gevolg was dat Chopin zich tussen de vele mensen eenzaam voelde. Bovendien voelde Chopin zich ziek en zwak. Hij moest zelfs door zijn bediende Daniel de trap naar zijn slaapvertrek worden opgedragen. Chopin was dan ook niet in staat tot krachtig pianospel en hij was daar ontevreden over. De critici lieten blijken dat ze hem geschikt vonden om muziek in kleine kring uit te voeren, maar niet om in een grote zaal op te treden. Chopin besloot naar Parijs terug te keren. Op 23 november verliet hij Engeland. Hij nam weer zijn intrek in zijn Parijse woning aan het Square d'Orléans en was blij zijn vrienden weer in de buurt te hebben. In het nieuwe jaar 1849 ging het steeds slechter met Chopins gezondheid. Hij spuwde bloed en moest veel hoesten. Hij werd regelmatig bezocht door Jenny Lind en Delphina Komar. Zij zongen voor hem. Ook Solange Sand kwam bij hem op bezoek. Op verzoek van Frédéric kwam zijn zus Ludwika met haar man en dochter naar Parijs. Zij arriveerde op 9 augustus 1849. George Sand vertoonde zich niet in het huis van Chopin, hoewel zij wel een brief schreef aan Ludwika. In september verhuisde Chopin naar een andere woning in Parijs, naar de Place Vendôme nummer 12. Hij betrok daar een appartement op het zuiden. Ludwika bleef bij hem. Haar man was in verband met zijn werk al eerder teruggekeerd naar Warschau. De Schotse zussen Jane en Catherine hadden een grote som gelds bijeengebracht om Chopin financieel te steunen. Zij waren door Auguste Franchon ervan op de hoogte gebracht dat Chopin door zijn ziekte helemaal geen inkomsten meer had. Zij kwamen evenals Franchon regelmatig bij Chopin op bezoek. Chopin overleed in de nacht van 16 op 17 oktober 1849 in aanwezigheid van onder andere zijn zuster Ludwika, Auguste Franchon, Pauline Viardot en Solange Sand. De doodsoorzaak was tuberculose en een verzwakte hartspier. Solange's man Auguste Clésangier maakte het dodenmasker van Chopin. De uitvaarddienst vond plaats in de kerk Sainte-Madeleine in Parijs. Chopin had de wens uitgesproken dat het requiem van Mozart zou worden uitgevoerd en aan deze wens werd gehoor gegeven. Daarna klonk tijdens de dienst ook nog de treurmars uit Chopins tweede pianosonate.
die voor deze gelegenheid speciaal was georchestreerd. Chopin werd begraven op de begraafplaats van Père Lachaise. Het was de wens van Chopin dat niet zijn gehele lichaam in Parijs zou worden begraven. Toen dan ook Ludwika met haar dochter terugkeerde naar Warschau, had zij het hart van Chopin bij zich, bewaard in cognac. Dit werd bijgezet in de Heilig Kruiskerk in Warschau. Chopin was over zichzelf zeer gesloten, maar hij liet anderen in hun waarde, zodat hij geliefd werd en weinig vijanden had. Chopin was wars van overdrijving, bombast en effectbejag. Voor hem was eenvoud het kenmerk van het ware. Ingetogenheid was voor hem de voornaamste deugd van een uitvoerder. Weliswaar had hij bewondering voor Franz Liszt en was hij jaloers op zijn virtuositeit, maar hij verweet hem het overdrijven van contrasten en zijn talloze foefjes om het publiek te behagen. Chopin was in zijn muziek een rasromanticus. Heimwee, verlangen, nostalgie en vergankelijkheid zijn te herkennen in zijn composities. Zijn muziek is tijdloos, wordt telkens opnieuw ten gehore gebracht en is nog steeds geliefd.